onderzoek uit hoe KLM als eerste luchtvaartmaatschappij ter wereld van waterflessen 3D-geprint gereedschap maakt voor het onderhoud van vliegtuigen. Ik heb gehoord dat jullie flesjes recyclen, maar wat is daar zo bijzonder aan? Nou, dat is heel bijzonder, want samen met onze dochter KLM Catering Services en onze partner Reflow hebben we een gesloten kringloop opgezet. Waarin we alle plastic flesjes van onze vluchten verzamelen en daar maken we filament van. Dat is de inkt van een 3D-printer. Dan heb je aardig wat flessen nodig. Zeker weten, ja. En gelukkig helpt KLM Catering Services ons daarbij. En waar dat gebeurt is hier bij KLM Catering Services. Waarom is dit zo belangrijk in deze gesloten kringloop? Alles wat aan boord gaat, zetten wij als catering aan boord en halen wij ook weer van boord. Daar komen de beladingen, gebruikte beladingen binnen, we hebben net gevlogen. En nu gaan we ze hier weer uit elkaar halen. En waar gebeurt dat? Dat gebeurt op deze afdeling. Ik doe het goed, hè? Ja. De waterflessen zijn van monomateriaal, dus één soort pet gemaakt en daar kunnen ze weer waterflessen van maken. En wat gaan we nu met deze gesorteerde flessen? Die flessen gaan wij een baal van persen. En zoals de dop gaat in de bak. De gullige. Woe! Alsof het regent. Dit zijn 6 van die bakken die je net gezien hebt. Ja. En ongeveer afgerond 3500 liter aan flessen Ja. die we nu hebben samengebonden. Dus we gaan nu verder naar het recyclebedrijf. Dat lijkt me goed wel. Oké, gaan we doen. Zoals je net hebt gezien zijn de flessen vermalen tot pallets en zijn we nu bij Reflow, want zij maken er filament van. Hoeveel petflessen zitten er op één rol filament? We gebruiken ongeveer 72 petflessen voor 1 rol filament. Oké, en is het dan moeilijk om te maken? Ja, nee. Het is een vrij eenvoudig proces. Maar om hele hoge kwaliteit, goede en precieze materialen te maken, dat is wel vrij moeilijk. En hoeveel rollen maken jullie dan ongeveer op een dag? Wij maken zo'n 55 rollen per dag. En hoeveel meters zijn die? Het is 360 meter per rol. Dat zou ongeveer 5 keer die nieuwe 787's zijn. Oké, ja. Dat is wel echt heel lang. KLM is heel druk bezig met 3D-printen en samen kunnen we kijken hoe kunnen we dat heel duurzaam, heel circulair gaan inzetten. Ja. Eerst met flessen, maar ook kijken wat voor andere stromen zijn er. Hiermee kunnen jullie iets moois 3D-printen bij KLM. Yes. En jou de eer om het naar engineering en maintenance te brengen. Yes, ga ik doen. Komt voor elkaar. Dankjewel. Alsjeblieft. Hey Arlette, ben ik weer. Wat gaan we hiermee doen? Nou, we gaan hiermee 3D printen. Het lijkt me handig als jij het filament in de printer laat. Oké, ja. Van onder hierin. Juist. Weer dicht. Ja. En printen jullie ook onderdelen voor vliegtuigen? KLM is gecertificeerd voor het onderhoud van vliegtuigen, niet de productie ervan. Dus deze 3D-printtechniek zullen we nooit gaan gebruiken om onderdelen te maken, maar wel voor het gereedschappen. Oké, maar je kan wel alles printen wat je wilt? Ja, dat is het leuke van 3D-printen. Je bedenkt iets, je tekent het in 3D en dan kan je aan de slag. Zou jij zelf iets willen maken? Mij lijkt iets van een vliegtuigje wel heel erg leuk. Gaan we dat doen. Dit is het 3D-model wat jij gaat printen. En start print. Ik ben benieuwd hoe het eruit komt te zien. Nou, het gaat nog even duren, maar we kunnen in de tussentijd gaan kijken hoe het gereedschap gebruikt wordt in de operatie. Goed idee, laten we dat doen. Dus vertel, Roeping, wat hebben we hier voor ons liggen? Wat je hier voor je ziet liggen is een Boeing 737 rembuizing. Oké. Tijdens het spuitproces wordt de gaten waar geen verf op mag komen of in mag komen afgeplakt. En daar heb ik deze mooie pluggen voor bedacht. Oké. Het is een kwestie van inpluggen en erin zetten. Een ander voorbeeld zijn deze 737 pluggen. Oké. Deze worden dan hier op deze manier zo erin gezet, ook ter voorbereiding voor het spuitproces. Oké.
Echt super bedankt voor dit cadeautje. Echt heel leuk. En thanks voor de uitleg natuurlijk. Ik heb nooit gedacht dat mijn waterflesje deze hele route zou afleggen. Helaas was dit alweer mijn allerlaatste intern on a mission. Maar niet getreurd, want ik geef het stokje gewoon weer door aan de volgende stagiair. Heb jij nou een goed idee waar de volgende intern naartoe kan gaan? Laat het dan weten in de comments. En vergeet ook niet te abonneren en te liken. Doei!